clubliefde kent geen divisie. Kijk, dat zijn woorden, dat zijn woorden. Mannen, ja, ik heb een hele simpele vraag voor jullie. Hè. Ja. Gaan we degraderen? Nee, op dit moment denk ik zeker niet. Nee, ik blijf zeker positief. Afgelopen tijd is natuurlijk een akelige, moeilijke tijd geweest voor Twente. Maar de passie is er nog steeds. En ik ga ervan uit dat we toch een goede resultaat nog wegzetten. Hey boys, we hebben het zwaar, we hebben het moeilijk, maar gaan we het redden? Denk het wel. We gaan niet degraderen? Ik hoop het niet. We gaan niet degraderen. Dat houdt in dat Sparta wat moet verliezen en wij bijna Sparta alles moeten winnen. Sparta gaat woensdag verliezen en wij gaan vandaag winnen. En dan laat Sparta nog wat punten liggen en dan komt het goed. Meneer, al jarenlang fan van FC Twente? Ja. Altijd een seizoenskaart? Ja. Okay. Maar het gaat niet zo best, hè? Nee. Wat denkt u? Gaan we degraderen of niet? Ik hoop van niet, maar ik ben er bang voor. En stelt u zich voor, hè, FC Twente verliest vandaag en Sparta wint morgen. Wat gebeurt er dan? Ja, dan is het over en uit. Yes, de wedstrijd begint bijna. Maar ik heb een vraag voor u. Hè. Wat gaat het worden vanavond? Gaan we degraderen of gaan we het redden? Ja, ik hoop op een winst van 3-1. En dat we niet degraderen. En stel je voor, we verliezen straks en Sparta wint morgen. En dan? Dan gaan we degraderen en dan doen we het volgend jaar. Gaan we in de jubileum en we komen heel snel terug. Dus u wordt dan niet verdrietig, u gaat niet kapot, niks aan de hand? Het is jammer, maar we komen terug. Dus we houden de hoop gewoon in? We houden de hoop er gewoon in. Meneer Jaap, wat denkt u? Komt helemaal goed. We gaan niet degraderen? Nee, we winnen vanavond. 3-0, Sparta verliest en nog gelijk spelletje van Sparta volgende week. Komt allemaal goed. Helemaal positief, hè? Ik beloof dat. Maar stel je voor, hè, we verliezen straks en Sparta wint morgen. En dan? Dan gaan we volgend jaar lekker bij de eerste divisie kijken met een biertje erbij. En dan komt het na 1 jaar wel weer goed. Ik heb een Twente man hart en nieren. Ik ben al meer dan 30 jaar Twente-fan. En je ziet het, hè, om je heen. Ik heb een beleving hoeveel supporters hier rondlopen. Dat is Twente en we gaan zeker met elkaar redden. Een moeilijke tijd gaat, een rot tijd. Maar nee, we gaan ervoor. Dus ook al Jupiler League, jij hebt volgend seizoen weer een seizoenskaart. Ja, zeker. Echte strijder. We weigeren niet, zeker niet. Dus het stadion zit helemaal vol? Zeker. Ja, uiteraard. Altijd ja, vol. Dat is de kracht van Twente, serieus. Maar stel je voor, hè, Twente verliest dadelijk tegen PEC en Sparta wint morgen en we zijn eruit. En dan? Ja, misschien als wij degraderen, maakt niet uit. Dan nemen we Jupiler, maar dan gaan we volgend seizoen nog wel weer naartoe. Hé, hey, ook weer strijders, hè? Iedereen bleef volgend seizoen komen. Blijf je volgend seizoen eruit komen? Natuurlijk, altijd. Ook in slechte tijden moet je erachter blijven staan. Waarom niet? Clubliefde kent geen divisie. Kijk, dat zijn woorden. Dat zijn woorden. Wat zegt u, meneer? Ingesporen, al deze woorden. Dat shirt gaat nooit uit, hè? Oh, gewoon een soms nacht met bij weten. Jupiler League of Eredivisie, we blijven gewoon, hè? Ik zei, jongens, we zijn rood en we blijven rood. In ons bloed. In ons bloed. Had niet gehoeven. Nee, ik ben van mening dat het elftal dermate goed is dat degradatie eigenlijk helemaal geen punt had moeten zijn. Maar ja, helaas. Er is geen eenheid. Dus op een gegeven moment is de balans weg. Dus ook al spelen ze volgend jaar Jupiler League, dan heeft hij nog steeds een seizoenskaart? Denk het wel. Kijk, ik hoop dat je kunt beamen. Hé, toch? Ik weet niet, je kent Twente? Tuurlijk ken ik. Ik kom uit Enschede, man. Ja, kijk. Nou ja, goed. Dan weet je, ik hoop ook dat ze erin blijven. Daarom. Jongen, daarom. Dan komen we terug en we komen sterker dan ooit tevoren komen we terug. En we laten zien wat de rest van Nederland, wat Twente is, wat voor club het is, wat warme club het is. En met elkaar, jongen. Geweldig. En ik heb een jaar eerder eerste divisie meegemaakt. Kwam ook allemaal goed. Dus nu komt het ook allemaal goed. Nou, ik zeg succes bij de wedstrijd. Het komt sowieso goed, dankjewel. Voor altijd FC Twente, hè? Nee, zeker. En succes, hè? Nee, rustig aan, hè? Allemaal, hè? Kijk, dit zijn de echte strijders, hè? Dit is positief zijn, hè? Bloedswinnen en tranen, echt waar. Echt, soms zitten mee, soms zitten tegen. En we hebben mooie tijden gehad. En helaas is het de afgelopen jaren, niet alleen dit jaar, maar de jaren ervoor, waren niet echt super. Maar we komen er wel weer. Dankjewel, man. Ja, graag gedaan. Mannen. Ja.